Het is een van de boegbeelden van het Ameland. De walvisk van het Amelander Museum. De verplaatsing ervan had wat voeten in de ierde, want de walvisk is volle zwidder als tocht. Uiteindelijk is het best rond 3 keer zo zwier als jij er tocht waar. Ik ben maar 63 kilo, maar de walvis 6 is 63 ton. En dan zeg je van, zucht van verlichting. Ja, zoals je ziet 230 tons kranen erbij. Heel hijsplan, allemaal ballast met de boot gekomen gisteravond. Dus al met al een hele operatie. Uiteindelijk schoot er tientallen meters op, zodat er een ruimte is voor een nieuwe inrichting van het parkeerterrein. Maar de vis bleef al onderdeel van het museum. De walvis wordt nu niet meer een onderdeel van het parkeerterrein, maar een onderdeel van het blote voetenpad. Dus als mensen straks een kaartje voor het museum en het blote voetenpad kopen, dan kunnen ze ook dan onze nieuwe walvis bezoeken. Het beeld wordt in april nog restaureren.